Fjouwer Canadezen binnen dit weekend te gast in Oudenboorn voor de dierenbetinking. Het gaat om nabestaanden van een in de Tweede Wereldoorlog bij het dorp Delstwarten vliegtuig. De fjouwers zeggen je het in het Oorlogsmuseum dat onderdeel van het vliegtuig lezen. Er zit dus op de nacht van 4 of 5 mei hier achter Oudenboorn in het land van Brouwer, toen eigenaar, Delval. Wat ik ervan weet is dat de drie bemanningsleden in het vliegtuig al deerscheppen door de Duitse jager. De linker had hem Delhelle van de vliegerhorst Lauwert. Push or pull? Oh, yeah, why not? It's easy. Why did you want to come here and see this for yourself? My mom never had a chance. I'm sorry. Finish it for me. His mother never had a chance to come over here and see where he was shot down and the grave site and the care that the people of Akram have taken to take care of the graves and to keep their memory alive. And it's beyond words how much we appreciate what the Dutch people have done, and particularly the people of Akram. It means a lot.